Mijn achtergrond is interactieontwerp. Bij een groot bureau voor interactieontwerp, usability gewerkt. Jaarlang gefreelanced, eigen bureau in Amsterdam gehad. Puur op persuasive design. Vandaag Drupal Jam. Om mijn kennis te delen met hoe ik met design gedrag beïnvloed op sites. En even voor mijn beeld in de zaal voor nu. Wie kan ik zien als ontwikkelaar? En wie is meer een projectmanager? Projectleiding. Designers. Hey, marketeers. Eigenaren, opdrachtgevers. Ja, van alles. Nou, heel goed. Goed dat jullie er zijn. Ik ga proberen in ieder geval 15:15 klaar te zijn, zodat jullie allemaal weer koffie kunnen halen voor de volgende. Maar ik ga met name al mijn inzichten delen hoe ik het voor elkaar krijg met designers en ontwikkelaars om gedrag te beïnvloeden. Nou, wat ik ga laten zien zijn principes vanuit Persuasion Design, hoe we het voor elkaar hebben gekregen om een tijd geleden voor beslist.nl met 68% conversie naar 160% conversie te gaan. Puur op basis van persuasive design. Ik ga ook laten zien wat voor principes hierin zitten om klanten van een grote loterij die willen gaan opzeggen, hoe we die verleiden om minder te gaan opzeggen, tot 24% met persuasive design. Wat voor principes in design hebben gezeten om crowdfunding projecten 5 keer sneller te laten funden, puur met design en copy. En met een van de lelijkste redesigns van een e-mail, hoe we het voor elkaar hebben gekregen om 30% meer sales te halen, puur met alleen van die mail naar die mail. Wat is dan eigenlijk het geheim van hoe krijg je nou gedragsbeïnvloeding in elkaar? En ik noem het persuasive design, maar eigenlijk, maar dat klinkt minder sexy, moet ik het behavior design gaan noemen. Gedragsontwerp. En wat is dan gedragsontwerp? Dat kan ik het beste laten zien door een slecht voorbeeld. Dit is het eentje van onze overheid. Het kost ongeveer 2 miljoen om deze campagne te gaan draaien, waarbij ze het gewenst gedrag hadden. Zorg ervoor dat de Nederlandse bevolking zuiniger gaat rijden in de auto. Dat betekent minder gas geven in de auto, eerder opschakelen naar een hogere versnelling. Wat hebben ze gedaan? Dukes of Hasselt. Misschien kennen jullie nog twee Nederlandse cowboys in de auto die tegen elkaar zeggen, je moet minder gas geven, eerder opschakelen. En dan hoopt de overheid dat de hele Nederlandse bevolking massaal hun gedrag verandert naar het gewenst gedrag. Dus ze gingen testen en onder de mensen in het testpanel 98% zegt, ja, ik ken deze campagne, maar het beïnvloedde gedrag en de gedragsverandering was nihil. En op hetzelfde moment in de Verenigde Staten werd geëxperimenteerd met dit dashboard, Ford Focus, toen nog nieuw. Aan de rechterkant zie je de groene blaadjes. En wat ze daar hebben gedaan is, naarmate je zuiniger ging rijden, kreeg je meer groene blaadjes. De populatie die het zag was kleiner, het waren alleen de gebruikers van de Ford Focus, maar het gewenste effect was dat zij zeiden, dit werkt verslavend. Ze gingen massaal zuiniger rijden en waren pissed off als de auto naar de dealer ging en dat ze de spullen resetten en dat ze al hun blaadjes kwijt waren. Dus dit is wel een te gek voorbeeld, maar wat mij interesseerde, van wat zit nou eronder, wat kan ik begrijpen in gedragsbeïnvloeding in design en copy, wat ik kan inzetten voor mijn eigen sites, campagnes en apps. Dit model, ontwikkeld door BJ Fogg voor Stanford, vertelt, en dit model gebruik ik in alle designs, alle funnels, alle paginatitels, elke call to action, elke mail die ik ontwerp, gebruik ik dit model. En die zegt, het is eigenlijk simpel, lijkt het, is het. Er moeten 3 zaken op hetzelfde moment plaatsvinden om gedrag te creëren of mensen te beïnvloeden. Het eerste, verticale as, motivatie. Je moet weten wat gewenst gedrag is en dan ga je checken hoe gemotiveerd is deze groep mensen die ik aantrek. En vanuit overtuigingspsychologie zijn allemaal trucjes waar je een duwtje in de rug kan geven waardoor die motivatie verhoogd wordt. Onderste as, ability, heeft allemaal te maken met maak het simpel. Dus usability, juiste dingen automatiseren, goede instructies, duidelijke call to actions. Alles wat het super simpel maakt om het te gaan doen. En BJ Fogg vertelt, het interessante is als de motivatie hoog genoeg is en de ability is goed genoeg, dan komen mensen in het zogenaamde groene conversiegebied en daar kan er gedrag plaatsvinden. Maar, zegt het model, het laatste aspect, de trigger, dat is een fysiek stukje wat vertelt, start met dit gedrag, die moet alle 3 tegelijk samen zijn, dan creëer je pas gedrag. En het leuke van dit model is, zodra je een design ziet en je moet gaan als marketeer beoordelen, is dit nou een succesvol design, een goede flow, een funnel? Als ontwikkelaar kunnen zien van gaat dit succesvol werken? Dan kun je met dit model heel snel beoordelen
Hoe zit het met de motivatie van de groep die we nu aantrekken? Zou die hoog of lager zijn? Hoe goed hebben we dingen geautomatiseerd en versimpeld? En is er een element dat zegt, start met dit gedrag? Ontbreekt één van deze drie, dan weet je al dat de conversie laag zal zijn. En dat je gedragsbeïnvloeding laag is. Dus dat is het fijne aan dit model. Ik gebruik het elke dag. Een voorbeeld, al wat ouder, maar hij is wel heel goed. Angry Birds, een tijdje geleden super populair op je mobiel. Je zit in een level, je moet dus die stellages omverwerpen met die vogeltjes. Waarschijnlijk kent iedereen het wel. Maar het interessante is, op het moment dat je level niet doorkomt, dan ben je gefrustreerd. Dat is een piek in motivatie om dingen te gaan doen. En wat dan die slimmers doen, die geven deze trigger, de Mighty Eagle. Dit koop je voor 99 dollar cent en daarmee koop je een enorme vogel en dan kun je die hele stellages gaan omblazen. Dit is super slim gedaan, want je bent super gemotiveerd. Ability is top, want je kan via je iPhone meteen gaan afrekenen in de store. En het is een trigger wat zegt, start met dit gedrag. Nou, stel voor dat ik zeg, wie denkt dat er 10%, 20% of 40% meer conversie, dus sales, heeft plaatsgevonden dankzij dit stukje code en een plaatje. Wie denkt 10% meer verkocht? Wie denkt 20%? Wie denkt 40%? 40% van nieuwe spelers kochten dit stuk. Een paar regels code, een paar plaatjes. Maar hadden ze het eerder getimed bij het downloaden van het spel, wil je ook de Mighty Eagle voor een dollar, dan had iedereen gezegd, nee, ik doe het niet. En daar zit de kracht. De geheime formule is eigenlijk, B is MAT, staat voor behavior is motivation en ability en trigger op hetzelfde moment. Ik ga dit een paar keer herhalen. Want hoe beter je dit snapt, hoe beter je het vanaf vandaag al kan gaan toepassen in je designs, in je opdrachtgeving naar designers en programmeurs toe. Maar ook het beoordelen van alles wat je terugkrijgt van, hey, voldoet dit nou aan een kansrijk stuk wat we gaan lanceren. Dus, B is MAT. Wat ik nu ga doen is voor de drie aspecten. Ik ga 8 principes op ability, 8 motivatie en een paar op triggers. Allemaal delen met jullie. Eigen cases en cases van anderen om te laten zien. Zo moet je denken over ability, zo over motivatie. En dit is een trigger, zodat je het kan meenemen voor jezelf. Ik begin altijd met A van ability. En daar gaat het hem om, maak het voor mensen makkelijk. Wat betekent dat? De motivatie is misschien laag. Bijvoorbeeld het inschrijven op een formulier of je gegevens geven of iets te kopen. Lage motivatie. Als je ze wil laten converteren, dan moet het super eenvoudig, extreem eenvoudig zijn om het gedrag te vertonen. BJ Fox zegt, er zijn 6 aspecten vanuit gemakkelijk maken. En deze 6 moet je eigenlijk continu checken. En het heeft allemaal met het verminderen te maken. Het verminderen van tijdsduur. Dus stel voor dat een proces eigenlijk 10 minuten kost. Je volledige registratie, stukken uploaden en dat soort dingen. Maar de mensen in de statistieken en voor dat proces, die zijn maar 2 minuten aanwezig op die site. Dan weet je al, wat ik ook ga doen aan argumenten, drempels wegnemen, triggers plaatsen, heeft geen zin, want het matcht niet met de tijd die je hebt. Dus vanuit ability moet je meteen kijken, het duurt 10 minuten. We gaan een procesje maken van een halve minuut, e-mailadres opgeven en dan gaan we het proces in vervolgstappen oppakken. Tijdsduur, kosten, fysieke inspanning, mentale inspanning, wat voorbeelden van mee, afwijking van wat men gewend is en afwijken van de sociale norm. En dit lijkt bijna mathematisch kijken naar je designs en je flows, maar zo moet je het ook zien als je gedrag wil beïnvloeden. Dit is allemaal een beetje theorie. Het mooiste is als je dat weet te vertalen naar designprincipes, want dan wordt het heel concreet. Eerste designprincipe wat ik wil laten zien, het verminderen van keuzes. Klassiek experiment in Verenigde Staten in een jamwinkel. En dan gingen ze testen, hoe gaan we dan nog meer geld verdienen met jam? Gaan we een winkel inrichten met 24 smaken en verderop een winkel met 5 smaken? Nou, de manier waarop ik het vertel is het al duidelijk dat de 5 smaken veel meer sales opleverden. Maar ook weer hier de vraag, 10, 100, 1000%. Wie denkt dat er 10% meer geld verdiend wordt met 5 smaken? Wie 100? En wie 1000? Het is 1000. 10 keer meer sales door het verminderen van een aantal keuzes. En dat voelt heel raar. Met name als marketeer. Vaak aan tafel gezeten met marketeers, we willen keuzevrijheid. Dat willen we wel als mens, alleen het maken van keuze is gewoon heel lastig, omdat je dan keuzeverlamming krijgt. Dus maak minder keuzes is meer conversie. Dit is een voorbeeld dat we vervolgens op basis van dit principe hebben gedaan voor Beslist. Wat oudere pagina, maar het werkt goed voor vandaag.
Als je googelde, waren ze heel goed op in SEO, iPhone 3 destijds. Dan kwam je geheid op deze productpagina, op de vergelijkingssite. Gewenst gedrag is één van deze 7 shops, moet je aanklikken, want dan verdienen zij geld met elke klik. Principe van verminder keuzes. Hier zie je de 7. We hebben een redesign gedaan, terug naar 3 shops. We hebben ook ervoor gezorgd dat je niet van een overzichtspagina naar een productpagina gaat, maar dat je een lightbox meteen toont. Maar hier zit eigenlijk de kracht zit in het verminderen van 7 shops terug naar 3. En wat gebeurde er ineens? We hadden gewoon 160% conversie. Nou, hoe kan dat? Dat betekent dat iedereen die klikt op de eerste winkel, dan gingen ze naar een site toe, kring kassa, want er werd al betaald. En vervolgens kwamen mensen terug om in ieder geval shop 2 en soms shop 3 ook te checken. Terwijl in het vorige voorbeeld werd er gewoon hooguit eentje aangeklikt en dan kwamen ze nooit meer terug. Dus verminder het aantal keuzes. Minder elementen heeft ook zo'nzelfde gevoel. Dit is een typische screenshot van een modelpagina in de automotive, een tijdje geleden. En ik heb een keer geteld, ik kwam tussen de 40 en 50 linkjes tegen, call to actions. Maar eigenlijk willen ze allemaal dat je of op proefrit klikt, of op prijslijst downloaden. Want dan geef je e-mailadres en NAW en al die gegevens terug. Te veel keuzes. Wat hebben we gedaan voor SEAT destijds? We hebben het extreem simpel gemaakt. Grote 1 koloms baan per boodschap gemaakt met 1 stukje instructie of klein beetje informatie en elke keer een call to action erbij. Nou, ik kan exacte cijfers mag ik niet delen, maar we hadden een conversieverhoging van 3-cijferig. Puur op basis van minder elementen, daarmee stuur je veel meer. Superkrachtig onderdeel. Help me kiezen. Dit is een typische site waar je wasmachines kan gaan kopen. En we zijn heel snel geneigd om enorme filters te gaan plaatsen. Waarom doen we dat? Omdat dan iedereen keuze heeft. Maar let op, dit zijn typische dingen wat mensen als ze exact weten wat ze zoeken, dan is dit te gek. Maar voor iedereen die nog geholpen moet worden om een goede keuze te maken, is dit gewoon too much. En mensen gaan gewoon weg, er wordt niet geconfronteerd, ze twijfelen enzovoort. We hebben dat toen geredesigned op het basis van snelfilters. En wat je daar links ziet, is dat we gekeken hebben naar de top 10 meest belangrijke twijfels, salesargumenten waar mensen naar zochten. En dan kon je, natuurlijk kon je op meer eisen klikken en dan heb je de hele waslijst weer terug. Maar het kunnen aanklikken van menselijk zinvolle filters, dat zorgde ervoor, als je een paar dingen aanklikt, dat die lijst werd getoond. En dan zagen we dat die conversie ook met dubbele cijfers omhoog ging, puur door het helpen kiezen. Adresseer zorgen. We hebben toen voor boeking ook wat dingen gedaan. En het typische was, ze testen alles. Dus als iets langer dan een dag blijft staan, is het blijkbaar succesvol. En wat je daar bij de knop reserveer nu, in de heat of the moment ga je beslissen, ga ik het wel of niet doen. Dat ze daar 2 argumenten hebben gezet. Eentje heeft met prijs te maken, de ander met proces. Dus je bent de goedkoopste, je hoeft nergens anders meer naartoe te gaan. En het tweede is, het duurt maar 2 minuten. Dus die proceszorgen was er blijkbaar. En daar ging de conversie mega omhoog. Dus adresseer zorgen. Ze hebben dat ook gezien bij een Duitse site, een AB-test. En het lijkt best wel flauw en onnodig. Maar het verschil met rechts is dat dat zinnetje onder die knop staat, je kan later alles nog aanpassen. Het lijkt niet zo heel erg belangrijk, maar dat was de grootste zorg voor mensen die wilden kopen. En wat heeft het zinnetje opgeleverd? 160% meer conversie. Keiharde cash die binnenkomt, puur door het wegnemen van een zorg. Best wel heftige cijfers als je doorrekent wat dat betekent in inkomsten. Ze hebben dat ook gezien voor Mercedes. Die wilden zorgen dat aannemers proefritten gingen boeken in dit busje. En daar hebben we ontdekt dat de grootste zorg is dat aannemers nooit tijd hadden. Ook geen zin hadden om naar de dealer te gaan. En de belofte van we brengen hem langs. Of op de plek waar je werkt of thuis. Dat heeft ervoor gezorgd dat we zoveel meer conversie kregen. Dat was de hoogste in, op dat moment. Dus adresseer zorgen. Gebiedende wijs. En dit is wel vaak een discussie die ik heb met mensen die met name kijken vanuit gebruiksvriendelijkheid en klantenservice. Dus hier hebben we 2 stukjes tekst. En de meesten kiezen ervoor voor uw gegevens op een formulier, omdat het vriendelijk is. Maar als je kijkt naar wat het betekent als je zegt vul uw gegevens in. Mensen hebben behoefte aan instructie. En als die instructie klopt en het volgende stap is relevant, dan zijn ze weer open voor de volgende instructie. En voor je het weet kun je mensen verleiden naar plekken waarvan je wil dat ze zijn.
Dus alles wat te maken heeft met vertel over jezelf, scroll voor meer informatie, klik hier, bekijk, doe dit. Werkwoorden die instructies geven. Heel belangrijk om mensen te sturen en naar de volgende pagina te krijgen. Minder inspanning. Nou, dit is een typische mooie visual design overzicht voor een energieabonnement. Mooie pakketjes, we hebben wat groene vinkjes, bekijk dit product, een paar mooie pijlen, prijs en zo. En de achterste is nog goedkoper dan die en zo, dus er zit best wel werk in. Maar het gekke is, als je nu serieus vandaag moet beslissen welk van deze pakketten ga ik kopen, dan is het best lastig. Het is te veel inspanning om te bedenken van waar doe ik nou goed aan? Koop ik geen kat in de zak, zitten de kleine lettertjes, doe ik het verkeerd? En daarmee zie je in de statistieken dat er weinig conversie is. We hebben dat toen voor deze partij geredesigned. En het begint gewoon met een simpele vraag. Hoe groen wil je het hebben? En dan heb je drie knoppen. Druk je iets groener. Dan scrolt hij naar beneden, krijg je vraag 2. Nou, hoeveel zekerheid wil je? 1 of 3 jaar? Klik ook. En voordat mensen het wisten, hadden ze een pakketkeuze al gedaan. En bam, waren ze op de volgende plek om het aanvraagformulier te gaan afsluiten. Dus het hele stuk van zorgen maken over welke moet ik nou kiezen? Doe ik het nou verkeerd? En dan moet ik met mijn partner overleggen. Dat sla je helemaal over door het veel simpeler neer te zetten. En ja, dat kost goed design neerzetten, het goed programmeren, zorgen dat die animaties goed gaan. Het moet goed clean design blijven, maar dat is de investering waard. Minder inspanning. Jenga, jullie kennen ongetwijfeld het spel links. En dit is eigenlijk wel een goed voorbeeld, want het doel van het spel is dat je elke keer in die toren, de toren van betekenis in dit geval, haal je een stukje weg. Maar die toren, de boodschap, moet wel blijven staan. En een voorbeeld wat je ziet is, bovenin ze willen natuurlijk dat die URL wordt ingetypt. En die begonnen toen, do you want more traffic on your website? Het kost allemaal weer verwerkingstijd. Toen hebben ze de middelste, want more traffic, dus do you werd weggehaald. En uiteindelijk eindigen ze met want more traffic. En in de cijfers zie je gewoon minder moeite, minder verwerkingssnelheid. Dat mensen gewoon eerder, gewoon zonder na te denken, gewoon alle stappen gaan volgen. Ongewenst gedrag, dat is ook leuk. Dat is de laatste van de ability en dan ga ik naar motivatie toe. Dit is een voorbeeld van Ryanair. Mag niet meer, misschien kennen sommigen hem. Maar je bent een vliegticket aan het boeken en dan kom je op een gegeven moment op een vraag, wilde je een reisverzekering? En dan denk je, nou nee, ik wil het niet. En dan ga je zoeken en dan kun je het maar niet vinden. Ja hoor, ergens tussen Latvia en Lithuania, daar staat de optie verzeker me niet, de boeven. En als je hem al hebt gevonden, je kan hem aanklikken, dan krijg je ook nog keihard deze melding. Belangrijk bericht, de meeste mensen hebben er spijt van als ze geen reisverzekering hebben. Wilt u dit risico nemen? Inmiddels denk je, ja, laat me het rust, ik wil door. Maar wat hebben die slimmers gedaan? Als je op ja klikt, dan voeg je hem toch toe aan je ticket. Dus in de statistieken zie je, hey, we hebben een hoge conversie, maar dit schaadt je brand. Je bent mensen eigenlijk aan het voor de gek aan het houden. Dus dit mag ook eigenlijk niet meer. En als ze dit voor A-brands doen, dan schaadt het zo hun brand dat je hier niet mee wegkomt. Maar dit is wel een fantastisch voorbeeld, want dan kun je zien hoe goed je kunt beïnvloeden met design en copy. Kortom, ability zorgt ervoor dat je dingen extreem makkelijk gaat maken. As 1. Dan hebben we as 2, de motivatie. En hier wordt steeds meer over geschreven, over psychologie en overtuigingstactieken. En zo zie ik hem daar ook. Dus als iemand lage motivatie heeft, of een groep die je probeert te verleiden, dan zou je moeten snappen, wat zijn eigenlijk goede, bruikbare methodes om die motivatie een duwtje in de rug te geven, waardoor ik ze toch in die groene conversiegebieden krijg en daar het resultaat mee kan verhogen. Er zijn heel veel boeken. Dit zijn mijn basisboeken geweest. Misschien kennen jullie wel een paar, Cialdini. Links, Thinking Fast and Slow, over de twee systemen die je hebt om beslissingen te nemen. De derde, Hooked, gaat over wat maakt nou Twitter, Facebook, Instagram verslavend. Wat voor principes werking zitten nou in dat iedereen die bij de bakker of bij de snackbar staat te wachten meteen naar social media gaat en daar zijn tijd spendeert. Dan Ariely, de vierde, die beschrijft hoe irrationeel mensen zijn. Hoe eigenlijk gekke keuzes we maken. En de laatste Priceless is misschien ook voor vandaag heel interessant. Want daarom hebben ze het over principes. Hoe kun je een dure prijs heel goedkoop laten lijken? Ja, ik vond het wel goede basisboeken. Dus als je daar meer in wil, zou ik zeker deze gaan checken. Cialdini, redelijk bekend onder marketeers. Die heeft de 6 principes beschreven die al eeuwenlang worden gebruikt om grote groepen mensen te verleiden dingen te doen. En natuurlijk maak ik daar ook gebruik van.
Maar ik vind niet dat hij de enige is. En ik vind ook niet dat we als groep, als marketeers, alleen maar van deze principes uit moeten gaan. Maar er zitten wel een paar hele goede in. Bijvoorbeeld, sociaal bewijs en schaarste. En liefst gebruik ik die in combinatie met elkaar, omdat het meeste power heeft. Een voorbeeld. Een tijdje geleden voor Zilveren Kruis de homepage aangepast. En in de elevator pitch, de zorgverzekeraar van meer dan 3,5 miljoen Nederlanders. Sociaal bewijs. Ik ben niet de eerste gek die daar gaat afsluiten. In combinatie met nog 19 dagen om over te stappen. En met name die schaarste in tijd, die ging ik op elke pagina herhalen. Dus die bleef sticky. Zodra je scrolde, bleef maar continu je aandacht vragen. Nog 19 dagen om over te stappen. En vergeet dan niet dat je direct een call to action erbij zet. Dus je hebt de mensen in een staat van urgentie. En dan moet ze meteen iets kunnen doen. Mis je die laatste, dan heb je het voor niks gedaan. Ook hier, voor een loterij, hadden we bedacht, we gaan iets weggeven. In dit geval een voucher voor een restaurant. En ondertussen word je lid van de loterij. Wat hebben we daar gedaan? Nog 1918 bonnen. Dus dat is schaarste in voorraad. Mevrouw Balij uit Breda, echt sociaal bewijs, het klopt ook echt. En dan meteen die call to action, ja ik wil hem hebben voor hebberigheid. En wat we toen hadden gedaan, is zodra je erop klikt, hadden we een dubbele schaarste. Een bedachte schaarste. Dan zeggen we, nou we houden deze bon nog 4 minuten 14 vast en dan zag je de secondes aftellen. En wat je dan ziet, is dat mensen die vanuit hebberigheid het willen hebben, die gaan als een gek dat formulier zitten invullen, omdat ze bang zijn dat ze hem anders verliezen. Ja, te gek voor mij om te zien hoe dat werkt. Autoriteitsprincipe. Dus dan hebben we het echt over, we zijn helemaal getraind. Mensen in witte jassen, autoriteitsuitstraling, die gaan we eerder geloven dan iemand die er niet zo uitziet. Dit is een AB-test geweest, Express Watches. Het enige verschil zijn die banners, never beaten on price. Dus het prijsargument en daar het Seiko, authorized dealer site, de autoriteitsargument. AB-test. Hele gekke uitkomst. Als dat A is en dat B, wie denkt dat A meer conversie heeft geleid? Wie denkt B? Precies, bijna de helft. B heeft gewonnen. En waarom is in dit geval het zo? Express Watches is niet zo heel erg bekend. Je weet niet zeker of zij te vertrouwen zijn en of ze het product goed gaan leveren. En door het autoriteitsargument van we zijn echt waar van Seiko, mogen dit verkopen, heeft het geleid tot 107% meer sales. Best wel heftig voor een klein stickertje. Loss aversion. Mensen haten het als ze het gevoel hebben dat ze iets kunnen kwijtraken. En dat is deze e-mail geweest. Al jarenlang probeerde de loterij een hoofdprijsverdubbelaar te verkopen. Wat betekent dat? Elke maand betaal je 10 euro. Hoofdprijs is 25.000 euro. Maar als je nu voor 1,50 euro extra per maand je hoofdprijsverdubbelaar aanzet en je wint de hoofdprijs, krijg je niet 25, maar krijg je 50.000 euro. Het was lastig te verkopen. Vaak via e-mail en het liep niet zo. Dus wat hebben we gedaan? We hebben deze ontworpen op gevoel van loss aversion. Hij ziet er best lelijk uit, maar er zitten een paar hele interessante dingen in. Met name dat rode, uw hoofdprijsverdubbelaar staat uit, moet het gevoel geven van er is iets mis met mijn huidige subscription, met mijn huidige abonnementsvorm. En omdat je die staat van urgentie hebt, meteen weer die call to action, zet hem nu aan, instructie. En vervolgens, het kan niet in een e-mail, die radio buttons, maar dat maakt niet uit. Het gevoel dat je erop kan klikken en meteen actie kan ondernemen, leidt massaal naar de landingspagina. En daar vandaan hebben 30% meer mensen het product gekocht. Principe van loss aversion. Commitment en consistentie. Ook een klassiek experiment in Amerika. Ze hadden gedacht, we gaan in de woonwijk, gaan we echt een belachelijk groot bord met deze boodschap gaan we neerzetten in de voortuin. Gaan we gewoon aan al de mensen vragen. Nou, beste meneer en mevrouw, mogen het bord in de tuin plaatsen? Nou, niemand dus. Wat deden ze? Ze gingen een paar straten verderop, begonnen ze anders. Ze zeiden, nou weet je, we vinden het belangrijk. Vindt u het goed dat we een heel klein stickertje op uw raam plakken? Massaal iedereen, ja natuurlijk, ik steun die boodschap wel. En een week later kwamen ze, ja, mogen misschien een heel klein bordje dan in de voortuin, want dan zien mensen het, nou dat is goed. En na 3 weken, heel veel mensen hadden wel dat belachelijk grote bord uiteindelijk in de tuin gezet, omdat het principe van consistentie en commitment was toegepast. Dus het gaat erom, zorg ervoor dat mensen een klein A'tje ja zeggen, en vervolgens hebben ze het gevoel dat ze de B ook ja moeten zeggen. Het principe kennen we wel, maar hoe pas je dat nou toe op sites?
Voorbeeld, dit was onder andere van die case om crowdsourcing projecten 5 keer zo snel gefund te krijgen. Een van de maatregelen, want het waren er best veel, had te maken met wat daar staat. Leen geld uit. Ik vind het veel te eng om nu al mijn geld uit te geven als ik de partij niet ken, ik ken het proces niet, ik weet niet of ik mijn geld terugkrijg. Door het te veranderen naar bepaal hoeveel u wilt uitlenen, massaal klikt ze allemaal door om te kijken van ja, ik weet het eigenlijk niet en help me en al mijn hulptoeltje. En voordat het wist, hup, staat ze zo op het afsluitformulier. Klein beginnen, commitment en consistentie. Hier zien we dat ook bij Pick-up Box. Fantastische propositie toen. Dus je kent al die opslagplaatsen wel. Daar kun je meubels en zo in doen. Zij deden dat toen al anders. Ze brachten gewoon zo'n paar vierkante meter bij je thuis. Gooide die spullen in, namen ze het mee en brachten ze het weer terug op het adres waar je wilde. En zij verlangden van ons, zet nou groot op die homepage gewoon offerte aanvragen. Maar vanuit commitment en consistentie is het veel te hoge commitment. Dus we zijn laag begonnen. We hebben gezegd, check je postcode en of we beschikbaar zijn. Natuurlijk was het gewoon beschikbaar. En zeiden, we moeten heel hard nadenken, zo'n preloader. En op een gegeven moment, ja, ook in Nieuwstraat komen we. En ineens zag je dat mensen toch weer doorgingen met de offerte. En voor het wisten hadden we gewoon allerlei aanvragen binnen. Commitment en consistentie. Default. Links hoe het was. En rechts is een experiment geweest. Links zie je dat ook weer vanuit moeite moet iedereen gaan nadenken. Ja, wat voor keuze zou ik voor een krantabonnement was dat? Ga ik nou €30 per maand voor flexibel of ga ik 3 maanden, wat korting, 12 maanden? Ja, jeetje, een jaar zou ik nou wel of niet doen? Door het om te zetten naar 1 default waarde te kiezen, met een klein linkje bekijk de andere formules, werd massaal voor gewoon deze optie gekozen. En dat zie je ook in kantines. Of waar je koffie gaat halen, wat vaak als eerste staat en waar je eerst in aanraking komt en je hebt minder keuzes erachter, gaan mensen gewoon massaal voor die keuze. Dus het irrationele is gewoon dat mensen kiezen op basis van wat je ze voorschotelt. Besef goed wat dat betekent. Wat je ze voorschotelt, daar vandaan gaan ze kiezen. En dat maakt ons allemaal verantwoordelijk om na te denken van wat schotelen we nou eigenlijk voor? Hoe goed zijn die keuzes? Hoeveel keuzes geven? Hoe ingewikkeld is het om te gaan afwegen? Daar zit je beïnvloeding. Nudging. Duwtje in de rug betekent dat. Deze kennen we allemaal wel. Meest gekozen. En inmiddels worden we er een beetje soms moe van. We geloven het niet meer. Maar als je dit toepast, want dit werkt nog steeds. Een label rondom een groep van keuzes te plaatsen. Heb ik wel gezien dat als we het gingen designen. Dat hoe relevanter het werd. Zoals best beoordeeld. En superzuinig, als het te maken heeft met waar je eerder op klikte, dan zie je dat mensen het wel gaan geloven. En dat ze die gewoon veel sneller gaan kiezen. En we hebben zelfs nog een experiment gedaan, dat als een labeltje hier werd weergegeven en ze gingen doorklikken, ook zelfs naar andere sites, dat de kans dat zij dat product gingen kopen, die oorspronkelijk met zo'n stickertje begon, dat die tot 8 keer groter was. Echt wel heftig. Maar wel cool. Nog wat principes. Anchoring, decoy en aversion. Waar hebben we het dan over? Het irrationele wat ik net zei, is de presentaties van opties die bepalen gewoon de uitkomst. Dit is een experiment geweest voor het geven van geld, doneren. En natuurlijk werd er een A-B-test gedaan. We beginnen met een hoog bedrag en in het tweede we beginnen met een laag bedrag. En onderaan de streep, was als we de eerste variant gebruiken, is onderaan de streep gewoon veel meer geld wordt binnengehaald dan de onderste. En dat voelt wel gek, want soms wil je gewoon bescheiden zijn, laag commitment. Maar met dit soort dingen moet je juist hoog beginnen, omdat dat een anker vormt. En dat geldt voor dit voorbeeld ook. Dit is een pagina waarbij je kan kiezen voor verschillende vormen. En als je start met $90... dan voelt alles wat daarna komt, als het goedkoper is, voelt als een stuk goedkoper. Dat is best wel irrationeel. En daarom hebben ze in Amsterdam wel eens bij de Bijkorf, kom je ergens bij een Hermeswinkel en dan heb je een tas van €12.000. Dan denk je, zo, dat is best veel. En dan loop je door, als je het al durft, en dan zie je ineens een tas van €2.000, €1.500. Nou, dat is best wel een stuk goedkoper dan die dure. En dat is het irrationele van mensen. Je kan ze ankeren, primer. Je kan ze iets als anker neerzetten. En vervolgens gaan ze vanaf dat ankerpunt gaan ze kijken van wat betekent dat dan het volgende voorstel. Psychologie, beïnvloeden van mensen.
Hier zie je dat ze expres een lelijke variant hebben toegevoegd om voor te zorgen dat er veel meer voor de silver werd gekozen. Dus basic, voor free, krijg je lekker niks. En daardoor wordt ineens de eerste optie silver wordt ineens veel interessanter. En in de statistieken blijkt dus dat in plaats van dat maar niet kiezen of wat dan ook, dat veel meer mensen wel gingen kiezen en dan ook nog voor silver. Hier zie je ook een voorbeeld. Dat gaat om die 24% minder opzeggingen. En ze gaven wel aan, wettelijk moeten we het opzeggen van je loterijabonnement, moeten we echt wel aanbieden, mag je niet verstoppen en zo. Maar wat wij hebben gedaan, is alles wat we normaal voor conversiedesign doen, dus alle ruis aan de kant, alle afleiding aan de kant en de primaire call to action boven de vouw en al die regels, die hebben we hier precies kunnen omdraaien. Dus dat was al te gek voor deze opdracht. En hier zie je allerlei argumenten waarom anderen nog meespelen. Rechts ook weer een escape om te kijken de volgende trekking, 52 miljoen. Ja, dat is toch wel mooi. En rechts, ik zie dat mensen echt winnen en die call to actions blijven meespelen met minder lotnummers en dan rood toch opzeggen. En de grap was, in de statistieken zag ik dat mensen die op deze pagina kwamen op te zeggen, even gingen kijken bij blijven meespelen. Die hebben we later in tekst aangepast. En dan hadden we één groot feest. Te gek dat u blijft meespelen. En dit zijn de volgende kansen en dat soort dingen. En dan zag ik dat sommige mensen binnenkwamen om op te zeggen en die vertrokken met meer loten. Nou, dat is, voor ons was dat te gek om te zien, zijn we in staat om dat soort gedrag te maken. Maar het kan dus wel. Of je het nou voor het goede of het kwade gebruikt, je kan mensen beïnvloeden. Post-purchase rationalization. Dat heeft alles te maken met spijt achteraf. En soms denken marketeers van, als ik het product maar heb gekocht, dan is het goed, haal ik mijn targets. Maar steeds meer producten die hebben garantie. 7 dagen, 14 dagen bedenktijd, we kunnen weer terugrollen. En het zijn behoorlijke kosten om alles weer terug te sturen, de garantiebepalingen, dat soort dingen. Wat kun je eraan doen? Dit is een typische bevestigingsmail of pagina, waar heel functioneel wordt gezegd, bedankt voor je order, dit is feit en zo. En als je dat herschrijft naar geen spijt hebben, dan kun je simpele trucs uithalen door heel positief te zijn. Het lijkt een beetje Amerikaans, maar het werkt wel. You've done it. Je hebt het. Je bent vast ontzettend ongeduldig om je producten te krijgen. Je hebt de fantastische producten gekocht. Bedankt. Veel mensen voor je zijn blij. Een rating erachter. Die shipping, free, $5, dat was daar ook. Maar die werd helemaal niet gewoon gepresenteerd. Die werd niet mooi gemaakt. Dus door al die kleine, goedkope, redelijk snel toe te voegen zaken, kun je ervoor zorgen dat mensen minder spijt achteraf hebben, minder garantie, minder gedoe, minder belletjes bij het callcenter. Dus wat we nu hebben gezien is de A, ability, maakt dingen makkelijker. We hebben het gehad over de M, motivatie, met al deze principes. Op het laatst heb ik één slide met alle principes bij elkaar. En dan blijft eigenlijk trigger over. Een fysiek element wat vertelt dat je gedrag moet starten. Dus motivatie is hoog, ability is hoog genoeg. Nu moet alleen nog zeggen, doe het. En het mantra wat BJ Fogg op Stanford heeft gezegd, dus je hebt of het schema of dit stukje tekst. Dit is eigenlijk de hele truc. Put hot triggers in the path of motivated people. En dat betekent dat je moet weten wie gaan we aantrekken die gemotiveerd is om mogelijk dit gedrag te laten zien. En dan moeten we zorgen dat er een hot trigger in hun pad wordt geplaatst. Wat is dan een hot trigger? Dat is niet dit. En waarom niet? Omdat je misschien in je auto zit of op de fiets. Het is een soort van call to action en zo, maar ik kan niet direct iets gaan doen. Dus de ability is nul hier. Ik ben niet in staat om meteen te converteren. Hoe moet het dan wel? En waar in de flow zet je dat? En op de pagina, wat stelt nou een trigger voor? Dit is de bedankpagina op Dell geweest. Laptopkopers hadden hier dan een laptop gekocht. En toen zei de marketingafdeling, we willen ook nog accessoires verkopen. Dat zit niet in het proces. Ability is er, want ik kan gewoon weer terug naar de homepage en accessoires gaan zoeken. Misschien ben ik wel gemotiveerd. Maar het werd niet verkocht. Dus hier miste de trigger. Wat hebben ze gedaan? Ze hebben gewoon heel simpel aan de rechterkant accessoires getoond. En het lijkt, is het nou zo schokkend of zo, maar als je zo'n 16%, 15% als Dell wereldwijd extra conversie binnentrekt, dan is dat echt wel veel. Het pure plaatsen van een trigger. De grap is wel dat je moet gaan begrijpen, wat is nou een type trigger en waar ga ik mijn geld op inzetten? Dit is wat we noemen perifeer, dus betekent niet centraal in je blikveld, maar eromheen. En op deze manier, het is gerelateerd aan de taken waar je mee bezig was. Dus het is perifeer eromheen, maar het is ook heel vriendelijk. Versus banners.
Hier willen we eigenlijk mensen uit een journey verleiden. Zijn nieuws aan het lezen, entertainment. En dan gaan we banners plaatsen. En dan kost het allemaal geld en zo. En het knippert en zo. Trekken we aandacht. Maar het is ook perifeer. En het heeft niks te maken met waar je nu mee bezig bent. Dus het is eigenlijk heel irritant. En daarom is ook de conversie vanuit banners is altijd laag. Je moet echt duizenden en duizenden views verkopen om iemand maar te verleiden. En dan gaan ze naar een site, hopen dat ze converteren en zo. Dat is best lastig. Het heeft niet te maken met waar je mee bezig bent en het zit aan de zijkant. Deze, de pre-roll op YouTube. Dus ik ging hier de Samsung Turbo bekijken. En dan kreeg ik ineens een Mercedes pre-roll van zoveel seconden. Hij is wel centraal, dus dat is al beter. Maar het is heel irritant omdat het niks te maken heeft met waar ik mee bezig was. En tot slot, vierde type, is gerelateerd aan de journey waar je mee bezig bent. Dus dat Angry Bird voorbeeld. En het zit centraal in your face. En dat is de meest kansrijke. En waar je ook, vind ik, je geld op moet gaan inzetten. Dus als ik het in een schema zet, vind ik dat als we nadenken over welke doelgroep gaan we verleiden naar onze site te komen, of onze app, of onze campagne om dingen te gaan doen, dan probeer ik of in deze hoek te zitten, dus wel gerelateerd aan de taak waar mensen zijn. Dus ik spoor ze op waar ze zijn, waar ze mogelijk het gewenst gedrag gaan uitvoeren. En daar ga ik perifeer werken. Of centraal, in your face, dat is de meest kansrijk. Vaak vind ik ook goedkoper dan de onderste. Maar als dat niet kan, en ze vragen dan banners te redesignen, dan kan ik die banners wel heel goed maken. Maar eigenlijk is dat gewoon het meest kansloos. En deze gewoon het meest irritant. Dus als ik mijn geld ergens op moet inzetten, zorg ik er altijd voor. The path of motivated people, wie ga ik verleiden het gewenst gedrag te doen, zit de motivatie, ability. En dan zorg ik ervoor dat ik met name rechtsboven eindig. En toevallig matcht dat een beetje met het schema wat ik altijd gebruik. Dus dat kan wel mooi uit in dit figuur, maar daar zit ook wel de grootste kans, rechtsboven. Nou, noem dan een voorbeeld om een beetje naar de afronding te gaan. Ik vind LinkedIn al heel lang eigenlijk best wel een koning op het gebied van de goede triggers plaatsen. Dus ik krijg bijvoorbeeld een mailtje over, nou daar hebben ze of een connectie gemaakt, of ze hadden mij endorsed op bepaalde dingen die ik deed. En dan, nou dankjewel, of dan klikte ik ergens op, dan kwam ik op de site en bam, gerelateerd aan de taak waar ik mee bezig was, centraal in mijn face, werd er gevraagd, nou wil je ook anderen endorsen? En voordat ik het wist, had ik weer te klikken en voordat ik wist, had ik op profielen. En dat was hun gewenst gedrag. Verleid mensen naar LinkedIn en zorg ervoor dat ze meer gaan engagen, meer gaan delen, meer gaan linken met mensen. Super goede voorbeelden. Dus zoek je af en toe goede voorbeelden. LinkedIn, Facebook, die zijn er gewoon best wel koning in. Dus de geheime formule. B is M-A-T. Alles wat je vandaag gaat zien, bekijk het vanuit die blik. Hoe is mijn motivatie? Hoe word ik hier verleid? Hoe makkelijk is het gemaakt? En is er een trigger geplaatst? Dit zijn alle principes die ik heb getoond. Ik heb nog een paar slides, maar ik weet niet of we daar aan toe willen gaan komen. Dit is eigenlijk het hele spel wat ik de hele dag speel. Als er geen vragen zijn, kan ik nog twee slides eventueel erbij toveren. Maar ik dacht voor vandaag is misschien wel genoeg en dan kunnen jullie nog koffie halen zometeen. Heeft er iemand een vraag of wil wat delen? Er komt de microfoon die kant op, zag ik. Hi. Mijn naam is Frank. Ik doe redelijk vaak gebruikersonderzoek en dan met name voor overheid, semi-overheid, non-profit. En als je naast mensen zit, zie je hoe moeilijk internet, technologie voor ze is. En je hoort ook heel veel persoonlijke verhalen van wat moeilijk is, wat niet kan. Vaak ook bijvoorbeeld familie of financiële problemen waar mensen mee zitten die gerelateerd zijn aan wat ze aan het doen zijn. Wat jij vertelt vanuit de business snap ik heel goed. Je wil conversie, je wil geld. Maar als je vervolgens aan die andere kant zit van de gebruiker en je ziet wat voor soort problemen mensen in hun leven hebben, dan denk je, ja, die kunnen ze er echt niet bij hebben. Daar worden ze niet blij van. Ja. En dan ga je eigenlijk een beetje naar een morele vraag van ja, hoe ver mogen we gaan, kunnen we gaan met dit doen? En diezelfde vraag zie je nu ook bij de overheid spelen. Hoe kunnen wij met nudging mensen weer wat verder krijgen dat ze inderdaad dat juiste gedrag vertonen? En dan gaan we eigenlijk terug naar de presentatie van vanochtend. Ja, allemaal leuk en aardig, maar hoe ver ga je mensen nou verleiden, duwen naar iets wat ze misschien niet zijn of
en daarmee eigenlijk hun vrijheden beperken. Wat is jouw idee daarover? Ja, dankjewel. Hele goede vraag. En het gaat eigenlijk allemaal om ethiek, denk ik. Hoe ver mag je, durf je, zou je moeten gaan? Zeker als er een groep is die het al lastig heeft en eigenlijk verkeerde financiële keuzes maken. Wat ik vind, is dat het lijkt alsof de persuasion designers, de mensen die bewust dit soort dingen inzetten, dat zij de enige verantwoordelijke zijn. Laat ik een voorbeeld noemen. In Engeland is er op alle middelbare scholen werd heel veel frituur geserveerd tijdens lunch. En op een gegeven moment wilden ze dat veranderen naar gezond voedsel. Door het principe van choice architecture, noemen we dat. Dus wat plaats je op welke manier. Dus wat schotel je als eerste voor en hoe schotel je dat voor. En dan de frituur achteraan en gezonde dingen voor. Dan lijkt het ineens dat die mensen dan grip hebben en dat beslissen als enige, als architecten, als persuasion designers. Het eerste wat ik erover wil zeggen is dat ik denk dat alle marketeers, opdrachtgevers, ontwikkelaars, we zijn allemaal de hele dag choice architecture aan het doen. Alleen we hebben er of niet over nagedacht of het is onze opdracht niet of wat dan ook, dus iemand anders heeft bedacht. Maar we doen het allemaal. Het tweede is, ja, ik kan het inzetten op voor het slechte. Nu lukt het nog. Over een tijdje is iedereen bewapend tegen, hey, ik herken hier sociaal bewijs en hier word ik erin geluisterd en dan wordt het tegen de brand. Gaat het tegen je werken? Maar je kan het ook voor het goede, denk ik, juist inzetten. Laat ik een voorbeeld noemen. Elk jaar ga ik met de kinderen naar Zuid-Frankrijk. We gaan met twee gezinnen op de camping. Gedoe om twee gezinnen. Allemaal gedoe. Het enige wat ik wil, is bijvoorbeeld zoveel uur rijden. Ik wil zeker weten een zwembad en een zee en dat soort dingen wil ik hebben. Maar niemand helpt mij. En als ik vanuit persuasion design kijk, hoe moet de journey nou georchestreerd worden, zodat ik geholpen word op die manier, kan ik het weer voor het goede inzetten. Als ik voor financiële keuzes, ik zou het liefst zeg maar mensen die in financiële misère zitten, liefst dit soort journeys ook willen toepassen. Maar er zijn ook helaas principes, zoals het ego depletion heet dat. Dat zorgt ervoor dat je rationele deel eerst moe wordt gemaakt door allerlei linkjes en trucjes. En als je moe bent, dan ga je eerder op gevoel en op shortcuts, dus trucjes ga je eerder reageren. Die worden nu bewust ingezet om mensen aan een lening te helpen. Ja, dat is gewoon niet goed. En mogelijk zou de overheid daar een rol in kunnen spelen. Ik weet niet of ze dat moeten doen. Dat is toch een discussie. Van moeten zij daar nou controle op gaan uitoefenen en zeggen dit is niet goed. Of keurmerken gaan uitgeven. Dit is een site die je niet belazert. Dus het gebeurt al. Het zal nog steeds voorlopig gebeuren. Mensen worden wel bewuster. En ik zit liever aan de goede kant. Omdat anders mijn opdrachtgevers mij ook niet meer willen hebben. Omdat ik hun brand schaad. En ik vind het zelf gewoon niet kloppen. Dus alles wat ik eraan kan doen is mensen helpen bewust de goede keuze te maken. Maar ik maak het wel makkelijker om het goede gedrag te tonen. Best lang antwoord eigenlijk. Kan je er wat mee? Het zijn meer mijn gedachten denk ik over hoe ik er zelf in sta. Er zijn ook wat initiatieven nu gaande van een aantal persuasion design clubs die bij elkaar nu komen om te praten over ethiek. En moeten wij niet als branche een soort keurmerk gaan doen. Dus we zijn er wel mee bezig. Er is ook op Nederland 3 een documentaire over geweest. Die hebben jullie misschien gezien over ethiek. En hoe Las Vegas met gokken dat doen en hoe wij dat hier zouden moeten doen. Dus het loopt wel, maar dat gaat nog wel even duren voordat we echt iets concreets hebben. Lang antwoorden. Anders praten we zo nog even verder. Oh, hebben we nog tijd voor eentje of niet? Want anders gaan we. Jazeker, kom maar. De principes die we hier zien, dat zijn eigenlijk principes die volgens mij zijn ontwikkeld op basis van hoe populaties zich gedragen. Dus wij als mensen reageren goed op bepaalde triggers. Maar ik kan me ook best voorstellen dat je als organisatie op een gegeven moment een meer gedifferentieerd beeld hebt van je klantenkring. Dat je zegt van nou, bijvoorbeeld een Facebook, deze mensen, daar werken die triggers niet bij. Gebeurt dat al, dat ze zeg maar niet zeggen van ja, je doet het altijd op deze manier, dat werkt. Maar dat je ook kijkt, meer specifiek kijkt, bij sommige mensen werkt dit, bij anderen niet. Ja. Gebeurt dat ook al? Ja. Er zijn een aantal technische partijen die persuasion profiling doen.
Dus expliciet en impliciet wordt bij elkaar opgeteld. Hey, als we nu deze persoon op 3-4 verschillende sites mogen cookies plaatsen. En dan gaan we kijken het autoriteitsprincipe versus schaarste. Die serveren we een keer autoriteit en daar een keer schaarste. En we gaan kijken en bij elkaar optellen waar jij als persoon meer gevoelig voor bent. En als we dat eenmaal weten, dan gaan we op alle andere sites gaan we altijd bijvoorbeeld autoriteitsprincipe lekker pushen. Af en toe even checken met een andere. Maar dan, dat heet persuasion profiling. Okay. Daar wordt al geëxperimenteerd. Er zijn al verschillende bedrijven geweest die het hebben. Er wordt al gekoppeld aan CMS'en en AB-testing, dus het is er al. Oké, nou, top. Ja. Nog een laatste vraag of niet? Anders dan. Wil ik je hartelijk bedanken voor je komst. Ja, graag gedaan. Dank je. Heel fijn.